Hoi, mijn naam is Ties, ik ben 15 jaar en ik werk bij Kwekerij Duivestein Specials. En vandaag neem ik jullie een dagje mee in het bedrijf. Op de kwekerij telen we het ras Sweet L. Dit gebeurt op 14.500 vierkante meter en de kwekerij is gevestigd in Schravenzanden. We hebben ook nog een tweede locatie. Deze is gevestigd in Honselersdijk. Daar telen we de rassen Red Egg en Curdebuff. Dit gebeurt op 40.000 vierkante meter. We zijn hier zo bij het zakken. Dus bij het zakken doen we de haken een halve of een hele slag draaien. We zorgen ervoor dat de plant telkens een stukje zakt. Op die manier willen we ook zorgen dat de planten ongeveer op dezelfde hoogte blijven en niet om het metaaldraad heen gaan groeien. We zijn nu bij het draaien. Hier zorgen we ervoor dat de planten netjes om het touw gedraaid zitten. En ook halen we nog eventjes de kleine diefjes die bovenin zitten weg. We zijn hier bij het tussendieven. Daar zo halen we de grotere dieven die rond het midden van de plant zitten weg. Zo voorkomen we dat er te veel energie van de plant wordt verspild aan de dieven die later toch wel weggehaald worden. We zijn nu bij het trosknippen. Hier zorgen we ervoor dat alle lege trossen worden afgeknipt en tussen de balken worden gegooid. Ook zorgen we er altijd voor dat alle planten tussen de beugels hangen, zodat ze niet over de grond hangen. En ook halen we nog de onderste dieven weg. We zijn nu bij het oogsten. Bij het oogsten halen we alle rijpe tomaten van de trossen af en deze doen we in een kist. Er gaan ongeveer 6 kilo tomaten in één zo'n kist. En als de kist vol is, dan pakken we weer een nieuwe. Aan het einde van het vat, dan gaan we nog eventjes het vat nalopen en dan halen we alle gevallen tomaten van de grond om deze weg te gooien. We zijn hier bij bladtrekken. Dat is de meest voorkomende werkzaamheid die we hier zo hebben. Bij het bladtrekken haal je de onderste twee bladeren weg om de plant in balans te houden. En ook de dieven halen we weg. Voor hygiëne redenen halen we aan het einde van het pad onze handschoenen weg en dan doen we ook nieuwe handschoenen aan. In de kas hebben we deze hommelboxen. Die dienen voor de bestuiving van de planten. In de hommelboxen zitten hommels die prikken in de bloemen. En op deze manier worden de bloemen bestoven. Om de 9 weken worden de hommelboxen vervangen. Omdat de hommels in de oude hommelboxen dan te oud zijn. Dit was het einde van de rondleiding. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet niet hieronder te kijken voor meer informatie en nog eventjes te liken. En voor nu, later!